hij? Ja. Hartstikke mooi. We hadden ingangsbeeldjes hier bij het gemeentehuis, die hebben we verfriesd. Het wie altijd Hollandstalig en de wens wie altijd nog om die Friestalig te maken. Dat kon in feite net, want er lag een moosje van de Ria die zei van als de beeldjes net oneen binnen, dan doen we dat net. En nu weer de provincie die zei, we stellen geld beschikbaar voor zichtbaars wat Fries in de boeteruimte. En zij is het kwam dat we dit nou hier dwang kennen. Bezoekers van het gemeentehuis in Boetenpost worden tenij dus in het Friesk verwelkomen. Maar officieel is Achtkarspelen een tweetalige gemeente. Binnen die Frieske bordjes dan net wat injesiedig. Ja, dat lijkt het wel samen, maar ik denk dat dat genoeg tafel. De meeste mensen die hier komen, die weten wat het gemeentehuis zit. Die zorgen de parkeerplakken wel en iemand die het echt net lezen kan, nou die vindt de hoofdingang vast wel, ja. De bordjes binnen betellen maar yield van de provincie Friesland. Deputaire Sietske Poepjes wie vreet bij de ontbleting. Ze is wies met de nije bordjes. Het binnen vaak die lietse dingetjes, maar die wil heel erg vol in het eigen opvallen. Die het verschil maken kennen van de Friese taal. Dat het dus gewoon is, dat het de taal is die hier in dit pad van Nederland sprutsen wordt. En gewoon mensen soms eens een keer, ach het is maar een boord. Maar het is wel een boord dat je dan als eerste sjuggt. En het zet wel bijna letterlijk de toon. Nou, een Fries boord, je moet er vanzelfs ook rekening houden met de mensen die het misschien net lezen kennen. Nee, daar ga ik heel nu voor op antwoorden, want laten we nou wel wijzen. Het is net Zuid-Koreaans of Hebreeuws wat er staat. Het is het Fries. En als jou Engels spreken, Duits spreken, Nederlands spreken, dan snap je jou het Fries ook wel.